Inloophuis De Korenbloem mag in de Mallemolen in Groesbeek blijven. Eerder werd bekend dat De Korenbloem moest verhuizen omdat ze de huur van het pand niet meer konden betalen. Nu heeft de raad besloten dat De Korenbloem mag blijven, maar dat er wel gekeken moet gaan worden naar andere huurders die het pand de overige dagen willen gebruiken. De burgemeester en wethouders gaan een notitie maken over de hoge huur. Naast De Korenbloem zijn er namelijk ook andere verenigingen die met hetzelfde probleem kampen.